neues Lebenswasser. Darüber aufzurufen und weiter zu singen. Vom Himmel.
so groot en hij heeft zoveel wunderbare dingen voor ons gedaan. Dinge, wat wie zelfs nie nicht werden können doen. Und dafür sind wir ihm so dankbar. Ich glaube, wir gehen viele Dinge durch, die uns schwer fallen. Wo wir uns so fallen, dass wir haben nicht Kraft, unsere eigene Kraft, mit der können wir dort nicht tun. In Gott aber, er hat die Kraft, die uns fehlt. Er hat die Kraft in den Mut, die uns fehlt. Das wird in 2. Korinther sagt, seine Gnade ist genug für uns. Und seine Kraft ist in die Schwache mächtig. So, wenn die von dir so voll ist, die hast eine Weg vor dir vielleicht, wo die eine Entscheidung muss merken, was schwer ist. Wo die so voll ist, die weiß nicht, wo die dort so stehen. Lud Tag und lud Gott dort down. Die eine Kraft, mit der kostet dort nicht down. Irgendwann die brauchst. Für Angst, die dann dort nicht fern merken mit dort. So, jeder Gott, der allein hat, mit seiner Kraft durch die zu schaffen. Dann wirst du sein, gehen die Dinge besser. Jesus rat mig en dags genug för mig. Och wundervoll Erinnerung von Sinn mir teil mig fri. Jag vet och jag ger sig en dags genug för mig. Halleluja, jag grata. Halleluja, vårt vandrar. Och det är stilsas i brängen och prins. Din
Dankzij Jezus voor de genade, amen. Thank you, Jesus. Hey, goed met je arm en bij samen vriend, zeg dat het goed dat zijn levenswasser zijn. En dan wil we weer gaan in de service. So goed dat hier levenswasser zijn. Welkom alle hier. Mij vraagt dat je zegt, levenswasser hier komt. Vielleicht zei je niet, vielleicht zei je ja. En ik heet jullie welkom. Mij vraagt dat je hier bent. Hopelijk hebt jullie dat je goed vindt. En je krijgt hier something wat jullie plus helpen in je leven. Dankzij voor al die wat online zijn, wat van wiet afkijken. Dankzij voor met levenswasser top zijn. Mian had hier een klein beetje te vertellen van kleine groepen. Wat we doen in het kerk. So, kleine groepen, dat zijn die wat... en jullie hier zijn top komen en bloos een goede tijd top eten en dan bloos leven top. En zo we hadden het van een paar jaar gedaan, we hebben een beetje niet het systeem wat we dan aanvangen en laten wat Pastor Benny Meyer daarvan reden. Maar ik wil best some dingen zijn wat some van die kleine groepen hebben gedaan, wat ik zie aangeworden, wat mij een deel moed geeft. Wat we vragen is dat je met wem top gemeenschap hebt, gezelschap hebt, vriend hebt. En dat maakt niet plus dat je zal in je huis komt, bis allemaal door zaten, maar dat je ook uitgaan en verschillende dingen doen. Dit is een groep, die stond zich top en zij voeren nog altijd en ze daar arme mensen met helpen. Zij brachten die door eten en niet besprachen ze door eten, zij brachten ook het woord Gottes en zij zongen today en hadden een goede boodschap door. En dat we ganz beziet bis wat zij zich entscheiden, wat zij willen doen. Dat in je sterft wie, wanneer ze niet plus thuis blijven. We gaan je zijn nog van kleine groepen in zich, die weer allemaal een groep is, wanneer zich zij uitgeholpen, wanneer weer krank is, wanneer weer gestorven is en zo'n dingen, wo we als Leidenschaft van het kerk niet bruksen zijn met dat schaffen dat niet kunt, because we hebben een kleine groep wat zich werkelijk daarom kümmert. Dat zou goed te zijn, zoals het top leven daar. Ik denk wat de kleine groep ook doen, als some van die, had zich top gestonden, ze gezegd dat zij waren aan den einmal de maand, wanneer de Jugendtop komt hier zondag. En die had hier een theme night, namen ze dat. En zo, wanneer de Jugend hier top komt, dan brengen ze die eten. Zo, te jaar hadden we een groep, nu is er waren een groep die zegt, wie wordt dat eten daheim brengen, dat de Jugend kan eten, wanneer die hier top komt. En zo zijn er dat soort dingen, wat je doen, zeer waardevol. Wie ga je zijn, wanneer we krank is, waar mensen zich onder uithelpen. En dat is wat we wel hebben, wat je zal doen. Wanneer we in een kleine groep zijn, dat je een ander uithelpen en dat je top leven doen, dat je top je uithelpen doen, einer voor de anderen beden en ook uitvoeren van haar. Wie ga je zijn voor kleine groepen uitvoeren, je hebt picknicks en de kinderen die worden verenigd en al zijn dat soort dingen. En zo dat is wat we van reden, wanneer we zijn kleine groepen. In de jugend zijn er ook kleine groepen, die komen hier top metwerk. En dan hebben ze hier ook small groups, kleine groepen, waar die top komen en vertellen, waar ze zich in een ander kan uithelpen. En zo, we waren vandaag een beetje meer van dat hier. Pastor Benny, kom du op. Dit is, waar Loer wat je hem licht best. Dit is Benny doe ik. En Benny heeft in vele areas geschaft, hij ook zijn vrouw hier in de kerk. Al voor de laatste 12 jaar, zo oud is wat de kerk is. Heeft in vele areas gedankt. 2 jaar terug, dan werd hij een elder. So hij schaft in een leiderschap en helpt de kerk aan en was zijn. En hij en zijn vrouw met some andere couples, top andere paar lied, die dan dat gaan ze denken nu aan van een small group. En zo hij wordt een beetje meer van dat reden. So hij wordt van de reden van een gezelschap af. So we hebben best welkom heten, Benny. Thank you. Goed hier te zijn. Zij dankzij voor mij hier zijn van Deus Marines. Welkom hier, ook die wat aan livestream zijn. Zeer welkom. Goed dat je ons aan gedeeld en dat we kunnen met jullie op kerk doen. So laatste zondag kijken we nu een vriend af. En we zeggen, we zijn een vriend af van de richting van ons leven ganz veranderd te gouden. En we bekijken een beetje wat van grote invloed vriend op ons leven hebben. We zeggen, wo we zijn vandaag, hebben een zeer grote part met te doen met wie zijn onze vrienden geweest in de vergangenheid. So vrienden hebben een grote invloed op ons leven. En we zeggen ook, wanneer we dat bekijken doen, is, wie zijn deine vriend en wie worden die in de toekomst wezen?
Sprecher zegt het steeds, Salomon zegt het en sprecher zegt steeds. Die wat met wijze top gaat, die wordt nog met wijze worden. Maar die wat met noorden top gaat, die wordt schulden lijden. So wer die vriend zijn, merkt een onderscheid aan die leven. Wat goed die leven is. Maar dat is nog een ding te bij vriend gaan en dat is, vriend leren nu je gezelschap. Vriend zijn keinmal bloos voor zich alleen ergens voor. Dat je hier aan maar wat in de gezelschap, in een groep. Wat van een groep je hebt de mensen toe waar je met vriend bent? Wat van die gezelschap zijn die met toe? Als het een gezelschap wat ophevend is, moedmerkend, en als het een gezelschap wat roofriedend is, dan wil je nog een beetje meer naar kijken. So, vrienden leren nu een gezelschap. En vandaar wou we van reden van een gezelschap af. We zijn alle een gezelschap af van een leven volop gaan. Van een leven vol leven zoals God wil gaan. Dat we zullen met alle onze goede brokken en am dienen en am eren en taub en gemeenschap am loven en prijzen. Johannes 10 vers 10 zegt es steht, zoekt und kämpft, zum Stehlen, zum Doodmerken, zum Vernichten. Aber dann sagt Jesus hier an Actie gekommen, dat je kan het leven volop gaan. Voor mij meint dat en voor het leven gaan. Dingen schaffen, we zijn een gemeenschap met mensen, we doen het God taupt zijn. Dat is een leven volop. Ik zei het vijf dag, dat er weer 3 vrienden in mijn leven was, wat er een zeer grote onderscheid gemerkt in de richting van mijn leven veranderd worden. En ik wil een klein beetje vertellen van de eerste vriend. Nu, wat van die gezelschap leidt hij mij? Hij leidt mij naar een gezelschap wat onderstacht over kerk. En wat ik toen met mijn is, dat doortouw wie ik opgewassen aan een waag van denken dat kerk, kan we niet verstaan van. Want we naar de kerk voor de zorg, we blijven hard, maar dat even weer voor een huis. Met derg. Deze kerk, deze gezelschap waar hij mij met hand neemt, die hoort het anders. Die reden meest bloos plottig. En voor mij weer dat wat zeer niet, wat veranderd. Maar dat helpt mij grootzijdig zijn in mijn leven, dat ik kan wiederkomen in mijn geestelijke leven. En dat ik kan God beter dienen, because nu kan ik dat wat God is verstaan. Mij denk ik nog ganz klar, het eerste mal als ik naar de kerk voer, en de prediker ging dan op, en die reed meest alles plottig. Die las de Bijbel even in plottig, typisch. Ik zat er met opene ogen en oren en muil en alles en hard, like dat valt zich in 5 minuten en dan weer het even. Weet dat we mij zo wertvoll dat ik mal de schrift kan verstaan op plottig, dat somebody would op plottig de schrift leiden. So mijn vriend had mij in een gezelschap gebracht, wat mijn waag van denken rein ganz am ändern. Ik dacht helemaal maar over kerk. En zo weer ook de andere vriend, die brachten mij in een gezelschap aan, wat mijn waag van denken rein ganz veranderd had. Jeder gezelschap heeft zijn waag van denken. Jeder gezelschap heeft goede dingen, jeder gezelschap heeft slechte dingen. Wat van die gezelschap best u ben? Hoe verhält hij zich? Wat kijkt hij nou aan arbeid? Wat kijkt hij nou aan bevrijd leven? Wat kijkt hij nou aan God zelf? Dat is nog een ding. Als ik oppassen rijd, ik wie geleerd, God wie een strenger God. Ik moet oppassen wat ik deed, wegen de zotte blus rijden wil mijn overholen, want het eenmaal gelegenheid heeft. De andere gezelschap, die ik naam, toen werd ik met eenmaal aan, hey, God is een God van leven. Dat gelijk me. Dat is geloof ik dat ding waar ik het dalste met je strookeld heb, en dat een woord is, aan mijn leven. Het leven, dat God me gleicht. Wanneer ik weer aan een gezelschap opgewassen word, dat ganze omgeving niks is tot denken deed. Die zaten alle in angst voor God. Wat hij doen, wat hij mee in Maar ik werd me eenmaal aan in een andere gezelschap, toen dachten mensen anders. En dan ben ik eenmaal dacht dat ik een plottische veld naar je rood, wat ik verstaan kan, leer ik dat. Hey, God gleicht me. Dat is goed. Dat is ook goed voor mij. En dat is ook voor jullie alle. Nou, een paar maanden dingen, wat checkt die gezelschap nou waar die bijna is, best? Als geld. Wat checkt die dan nou? Te wat als geld? Zo plus alles te beroepen, zoveel als het kost, en zetten erboven, en brokken de plus voor die zelfs. En dan check je er nou als dat ze niet alleen het de mensen methouden. Te men zien zijn het aan een ander. En dat ken je. Zijn kinderen en zien in de gezelschap voor die bijna best, en dat is toch niet los. Maak een onderscheid. Maak een grote onderscheid, waar je die kinderen opdraagt, doen als waar je die zit. En doen als waar je die zit, dat heeft te doen met wat van die gezelschap best te ben. Zo, wer is die gezelschap?
Hast du eine Gesellschaft, die die abheeft? Wat die Mut merkt, sich freut mit die, wenn es gut geht. Wenn du Glück hast, wenn du gesehen wirst mit deinen Armen, freut sich mit. Freut sich mit, wenn die gesunde Babys haben. Freut sich mit, wenn die Gebetsantworten kriegen. Sind die durch für jeden, wenn die durch Troubles gehen? Helfen die jeden. Sei je so eine Gesellschaft, wo den Nächsten helfen wird. Sei je durch, was es manchmal fehlt wird. Wenn du in so einer Gesellschaft bist, wo die Mut merkt, zum nur an Gott kommen und Dollar für Gott leben, und die sind durch, wenn die das schwer hat, dann bist du ein gesehener Mensch. Viele Menschen sind nicht in so einer Gesellschaft. Vielleicht ist es undenken, und wo kann ich meine Hand rausstrecken und durchsehen für den Nächsten, kriegst du meine Gesellschaft für mich aus. Weet je, nicht alle Menschen sind in so einer Gruppe. Some Menschen sind in einer Gruppe, die ich benenne, eine Crab Bucket Mentality. Crabs, das sind Tiere, das sind rode Tiere, sind groot. Some Menschen, die weten nicht von was, aber die eten die. That's weird. Die haben Scheide, die wohnen im Meer. Und so, apparently, das schmeckt Schein, I don't know. Ich sehe nicht so übernehmend als dort. Aber die Menschen, die sich diese Grippe dann am Meer, die sagen, es ist das. Wenn sie da verlangen gehen und sie nehmen einen und dann den Arm an, solange du bloß einer Beine hast, dann schreibt dir der Fuß rüber. Wenn du einen Dachselbuben hast, dann ist der Fuß zwei rüber. So wenn du 2 oder 3 oder mehr Beine hast, dann brauchst du keinen Dachsel mehr. Wenn jemand einer rüber will, der andere redet den anderen Träger auf. Dann will der nächste rüber, dann redet dieser den Träger auf. Bist du mir einmal in einer Gruppe Beine, was du dort schaffen denn? Du sagst vielleicht mal einmal, wenn du mit in die Gruppe bist, hey, weißt du was, ich habe gedacht, ich soll mal fertig an der Kirche dann. Oh, aber wo steht dann? Hey, ich will nur, das einzige da, wo wir aufhören. Und dann musst du die Zeit in der Kirche anspannen, so die rieten die Träger auf. Die lassen die nicht los. Oder die sprechen die nicht mehr. Aber ich kommst vielleicht mal daheim und sagst, hey, weißt du was, ich habe mal die Bibel hier mit dir gelesen. Und ich fand das interessant. Was lässt du davon? Was? Du liest die Bibel? Wo steht dann? Wenn du mehr liest, dann warst du bloß für mehr verantwortlich. Du nicht die Bibel lesen. Ich leider bloß tau, Luther du bloß tag. Haben sie die Träger aufgeredet. Möglich, du merkst, mit einem guten Ding dann. Vielleicht warst du in einer Gruppe und du sagst, weißt du was, ich will abhören mit mehr Spenden, als was ich verdiene. Wenn du jetzt bloß dein Schuld nimmst. Aber der nächste Weg in den Kampfraum und der lade die an, hey, komm her, warum fährst du an? Teilen wir alle mit wie viel uns das hier ist, das zu kosten. Und schauen wir, was uns fehlt, und haben wir hast, was mehr gespart ist, was du brauchst. Ich meine, was du verdienst. Rieten sie die Träger auf. Da sprechen die nicht Mut zum Leben und wenn ihr leben, aus was du verdienst. Aber du hast vielleicht eine Ungewohnheit, eine Gebungenheit von Drink. Und du sagst, weißt du was, mir ist das nicht, das hilft nicht. Ich komme noch nicht an, mit mir alle Weg frisch besuchen. Oye, pero no seas malo, komm hier bloß nach ein, nimm nach ein Bayern, dann da wird alle was schaffen. No creas que das wird so leicht sein, davon loskommen. Riete die Träger auf, okay? Und dort eine Gruppe ist, wo die Beine bist, die fehlt eine andere Gruppe. Dann bist du eine Gesellschaft auf von einem vollen Leben für Jesus. Siegt die eine andere Gruppe. In Apostelgeschichte 2, Vers 42, Vers 47, du beschriftet von der Kirche, wo dann angefangen hat, nur dass Jesus wie im Himmel vor. Und das sage ich ein bisschen, wo sie das hören. Und das sagt, sie kommen rein, alle Tag taub am Tempel, in ihre Heims, sie eiten taub, sie trinken taub, sie hören eine gute Zeit taub, sie preisen Gott, sie beten. Und ein Ding, was sie tun, was ein Bett an meine Niederschwitz sein, da sie verkauft alles, was sie hören, dann teilen sie sich das alle an. Und keiner hat Not von irgendwas, was sagt hat. Und was du hier heran sagst, ist sehr interessant. Gott, der täglich beehrt, meine Menschen bei. Weißt du, das ist sehr antragend, wenn wir sagen, dass Menschen taubstunden, das ist eine Familie. Und die Väter für sich um sich. Und die sind durch für sich um sich. Wenn somebody das Geld hat, freuen sich mit, wenn somebody das schlecht sind, sind sie durch den Abhalt. Das ist sehr attraktiv. Hier ist jetzt in Lebenswasser, haben wir auch eine Kultur gemerkt von angenehm sein. Das ist ein Ding, was wir immer und immer hören, das ich voll mich angenommen.
Laat eenmaal aan einer der anderen begeistert den, had ik normaal mal gezegd, dan zeg ik, welkom hier, het is goed hier te zijn. Terwijl als ik raam en zei, weet je wat? Wanneer ik hier die kerk kom, val ik me ook nog een mens. Ik zie in vele kerken hier was, en dan val ik me immer zo accepteerd even blijft. Maar hier val ik me nog een mens. Dat is ongenomen zijn, dat is familie. Jeder einer krijgt een handshake wanneer een naam komt, die krijgt begeist. En die kost die koffie holen, we zijn een familie, we staan aan het touw. Dat is wat ik meen van de gezelschap gaan, wat die opheeft, wat die opbeuren daar. Some van jullie zeggen vielleicht, weet je wat, het is godelijk, ik heb het geproefd. Maar mij gaan ze zoveel mal al weijen doen, wanneer ik me in een groep aansluit, en ik wil part zijn van de grotere gezelschap, dat draait allemaal bloos zien. Dat duurt kwijt lang, en dan gaan ze me op zoveel weijen doen, dat ik wel gleich meer doe zijn. Ik wil niet meer part zijn van de gezelschap. Zo die hast die een woonraam die je biedt. Omdat die niet zo meer weijen doen worden. Ik kan het ook met veilen. Want ik heb het zelfs gedaan. Ik wil maar een punt in mijn leven waar ik zeg, weet je wat, dit is je nu. Ik laat mensen maar zo weer in mijn leven aan, dan word ik het toemerken. Want ik wil niet meer weijen doen zijn. Maar weet je wat ik aanward? Dat alleen dat nog weijen. Bloos alleen zijn, dat gaat niet schijn. Wie zijn niet gemerkt om alleen zijn? Bloos niet. De Bibel heeft door wat te zeggen, dat zegt ze steeds. In Sprüche 18, vers 1, zegt ze steeds, de man wat zich alleen tragt, voor zichzelf houdt, der zie zijn niet verdorven. En ik geloof je bij de kraak, wat dat meint, want je een klein beetje wil explainen. We gaan het alle zijn, wanneer een persoon is, maar eenmaal dan komt hij niet meer te familie te komen. Dus dat blijft bij ons niet. Dat hier dat man in een kleine groep komt. Bij ons is dat door, bij ons niet. Bij de kerk, nee, nogmaals, zet hij door, bij de trage zich terug, helemaal weer terug. Was met den Tabrit voor de koffie, nou, dat heeft niet tijd, dat is dat drak. Dat duurt gewöhnlich niet lang, en dan heeft einer, oh, dat is van de kant afgevallen, en zin gevallen, oder die heeft zijn leven bloos te nicht gebracht. Deswegen wordt het zegt in Sprüche 18, vers 1. De man wat zich alleen tragt, der zie ik zijn niet verdorven. Dat is een gefährliche staat te zijn, wanneer du alleen bent, oder wanneer du die was alleen houdt. So ja, dat het nog mal in een gezelschap zijn, ja, so dat. Maar ik wil je een paar dingen zeggen, een paar dingen meedelen, wat we kunnen helpen, om dat nächste Mal wordt een betere ervaring zijn, wanneer je in een gezelschap naartoe. So hier is het eerste ding. Ha de rechte instelling, wanneer je in een gezelschap naartoe is. Wat is die instelling, wanneer je in een gezelschap naartoe is? Is dat plus te zijn wat die krijgen wordt erin? Of is dat te zijn wat die geven kost? Yes, je dan en du wunderst, hey, ik wonder, wat deze mensen behandelen. Worden mir reich bereist, worden vriendelijk zijn, worden een hechte economie, worden mij anerkenning geven voor wat ik al alles ervaren heb in mijn leven. En dat is de denken, dan is de gelegenheid er nog zo groot dat die was fresh wat je doen wordt. Want dat is wat je nu kijken is. How about that? How about the yes en de gezelschap na en die denkt dat is een fijne groep, ik wil leggen me de ondersluit. Mir is het goedlijkste leven. Maar ik wonder wat ik wil kunnen bijdragen, dat de groep nog een beetje beter wordt. We gaan alle goede en positieve dingen, wat we kunnen binnen de groep bijdragen. Keiner van ons is nutzlos gemerkt. We zijn alle gemerkt van de oorzaak. Wanneer du met die instelling in de groep nanjes, wat kan ik door bijdragen? Wat kan ik dat beter maken met mijn talenten, met mijn wijsheid, met rood geven? Met helpen, wanneer men eenmaal hulp valt. Maar even bloos lief bewijzen. Voor de hand een liefde mens. Dat is te staan hoeveel mensen hungrig zijn. Nu bloos mal somebody hand wat en plus gleich voor wer ze zijn. Ze breken niet anders zijn als wat ze zijn. Plus en gleiche voor wer ze zijn. Wanneer met die aanstelling aan deze groep was gaan, ik zie me nur zo zeggen. Dat wordt een andere ervaring zijn. Dat wordt een betere ervaring zijn. Wegen wat? Wegen dan was je al deze dingen krijgen. Er wordt die respect, er wordt die lief bewezen. Er wordt veel van die houden. Een mens wat de geven dat, van zijn talent en wijsheid en alles wat hij heeft, is plus einfach een makkelijke mens te raam zijn. Du was veel vrienden gaan, because du bent een mens wat anderen opheven dat.
Bibel hat was zu sagen, zu kriegen das Thema. Wenn du die manchmal so fühlst, dass Menschen da die Leiche wei, hier ist was Kolosser 3, Vers 13 sagt. Merk Ruhm für jene Fehler untereinander und vergebt untereinander. Mit der Einstellung in der Gruppe angehen, weißt du was, ich glaube, was eine andere Erfahrung sein. Von Anfang an, merk Ruhm. Der nächste, der war, Fehler merken und das kann weiter. Aber weißt du was, kein News für dich. Du merkst auch Fehler. Wie dann alle. Die fehlt das auch an Vergebung. Nicht bloß Jan. Und es ist nicht bloß, dass Jan die weiter und du hast da auch noch manchmal was. Ich sehe einen Menschen, der Fehler merkt. Und manchmal scheint es schwierig zu sein, einen Menschen zu vergeben. Aber weißt du, wie lange das schwierig ist? Solange wir bloß checken, was hat Jana alles zu tun. So schön ist wie einmal checken, okay, weißt du was? Ich habe auch viele Menschen, was ich tun. Mit meinem Redstil habe ich auch sehr, sehr viele Menschen, was ich tun. Und dass ich das anwar. Und dass ich das will, vielmal. Aber die wird kommen raus, wisst ihr was? Ich Menschen, was ich tun. Wenn ich dort ansehe, dass mir fehlt das auch an Vergebung, dann fällt mir das nicht so schwer, an anderen zu vergeben. So noch einmal, Kolosser 3, Vers 13 sagt, merk Ruhm für jene Fehler untereinander und vergebt untereinander. Tweede Ding ist, merk Zeit, zu meiner Gesellschaft sein. Das braucht Zeit. Gemeinschaft abbauen in einer Gesellschaft. Besonders wenn es eine frische Gesellschaft ist oder eine neue Gesellschaft. Oder eben eine Gesellschaft, die wird ist, mit top zu sein. Du brauchst das viel Zeit. Wir als Mennoniten haben eine Historie von solcher Topschafen in einer Gemeinschaft. Ich sehe nicht alt genug, weil mich vielleicht auch alt genug laat, aber ich sehe nicht alt genug, damit mir das denkt. Aber meine Onkels, die sagen, sie haben das belebt. Dat het ganze dorp heeft bloß eine Draschmaschine gehad, ein so ein Draschkosten namen ze dat. En ze zijn alle opgekomen am Hofs en haben de ganze dorp durchgegangen von einer bis andere een hand opgedrascht. En dat is een zeer goede tijd voor hen geweest. Ze zijn een kleine jongens geweest en ze hebben gekeken waar de mannen de alle op zich stonden en sterkte de gaven aan en ze draaschten en vierden het getreidenhuis en hadden een goede tijd op. Nou, die smiddag weer de vroegste tijd en brachten alle op middag. Spreiden door een dag aan een boom en ze zouden taupen eten. En een ding wat iedermaal einer van die betoond heeft, dat is dat we de ene tijd im jaar waar ze kunnen coca drinken. Beter je eigenlijk zo erscheinen coca. Ik geloof dat we in leven zo lang, maar ik kan niet afforden maar coca aan. Nou, dat is krass. Maar dat we een goede tijd waar ze taup leven dat is, dat we een gemeenschap taup. Von der ersten Tag, wenn der Vormann das kann, dann schafft er sich gleich 3 Comments für sich selbst und es steht eine Draschmaschine für das ganze Dorf. Das bleibt gleich schlag. Ich gleich mit den Comments mit davor, das ist sehr impressionant. Ich da jeder Hofs, sehe ich mir ein paar Freunde ab und ich fahre Hand, ja, bloß mit, ja, schein. Das Airconditioned Band, der hat Musik on und oh, my goodness, der toll, was da hängt, der fällt sehr busig ab. Das jetzt schein, aber das bringt ein Bett eine Schwierigkeit mit sich. Dat is bloß noch eine Staub, dat du met alle die Anstrengungen zum Freund haben. Because sie fehlt das an keine Oberstimme, die halbe Drasch. Und in Ober fällt das auch nicht an. Da hat sie nicht 3 Comments. So bloß die beste Anstrengung, dass wir nicht so allein sind, wenn wir diese Handigkeiten anbringen. Noch eine Verändernis, was da passiert ist, der Zeit, was damit anders ist, als es mal wir, und was da auch beiträgt, oder das Spannende ist, eine Gemeinschaft zu leben, das ist, ich habe mal hier so sehr leicht so gebüht, dass ein Tienscheuer verandert haben wir. Du wirst ein Feldstecher ins Rahmenhaus, in einem Tag ist stark wir, wird aufgeteilt wir, Nova hat auch fertig mit seinen Kindern gemalt. Kämen sie leicht auf, so die Tauben verteilt und hatten eine gute Zeit. Because sie können sehen, was der Nova tut. Und je wird es ab selber sehen. Von der ersten Tag haben wir die Tienscheuer verandert, für Tisch, für den Tienscheues Mann wohnt Ramans Haus, nicht so? Auf viele steht übrigens auch so. Manche Böse sagen, sei dir das Haus? Und dann lässt der Böse noch ein großes Mann wohnt Raman, dann war ich so. Und das ist auch nicht necessariamente der Arach, das ist nicht, was ich sage damit, aber das bringt Schwierigkeiten mit sich, dass es angenehm ist. Dass Menschen wollen, keine hostig sein, oh, das ist süß, ich habe eine Hand vor, wird spazieren. Das bringt eine Anstrengung. Dat is wat ik probeer te zeggen. Het brengt een aanstrenging, vrienden te hebben, een gemeenschap te hebben. Wegen sam anderen wat te zijn.
En heining is, dat is niet een zin, tijd merken voor vrienden. Dat is niet. Voor die van ons wordt dat zo gleich op te beschaken. Veel dingen die je doen, ik reed en ik zie een van die. Ik gleich van dingen mogen doen. Wir sind aber nicht lang genug von da ist. Wir sind so abgehackt, abgewired. Da haben wir uns Zeit nehmen, bloß mal zum Doel sagen, weil es mal harchen und fremd, oder mit einer Gemeinschaft top sein, mit einer Gruppe Menschen top sein, das fällt sich viel mal arg. Weißt du was? Das ist gleich produktiv. Ich sagte dann manchmal, und mein Bein das flattert all, und meine Hand attackt, und meine Freude buchst mich mit an. Hey, weißt du was? Relax, was alle schau, fort gleich. Okay. Ja, that's right. Dat is niet aardig, tijd nemen voor vrienden. Dat is een gouden ding. Als God Adam en Eva gemerkt had, dat zegt hij, hij ging over en allemaal im Garten aan, denk met hen taub, hadden een gouden tijd, vertel met hen. Ze hadden gemeenschap, ze leefden taub in een gemeenschap. Dat is een ding wat God gleich, wanneer we taub komen. In Matthäus 18, vers 20 zegt het is dit, wanneer 2 oder 3 taub komen en God ze noemt, dus hij met en mank. Hij gleicht dat wanneer we gemeenschap hebben. Hij sehnt dat. Derde ding is, wat das Nanje kommen manchmal mit von der Hinger, der hostig sich abgeschleckt hat, falls ich wenigstens manchmal so. Das Social Media. Social Media ist ein sehr gutes Ding, das hat für viele gute Dinge zu brauchen, aber das gibt uns eine falsche Feilung, dass wir haben einen Teil Freunde. Aber das ist nicht so. Wenn deine Freunde meistens alle online sind, dann ist ein lader Mensch, die lebt nicht so voll, als wir das kann sein. Social Media ist, das ich sehe, ein sehr gutes Ding, aber dann nicht die Anwälte, die du hast, nur Gemeinschaft, wenn du 500 Freunde hast on Social Media. Vielmal schickt somebody an WhatsApp und sagt, hey, weißt du was, gut, eigentlich eine taffe Zeit, kost beten. Vorz schick wir all das Ticken war ich nicht so. Die ein paar Sekunden dann treten, da sind die Tickens. Wie beten für ihn. Do je wirklich? Wenn je doet, is dat goed. Dus je niet met aardig met zijn stad wegschijgen. Maar ik wil je te roeren. Wanneer het werkelijk een trouble is, wat die vriend daar is. Kruip hem voor dich naar voor de hand. Leid ihn heen op de nächste nacht. En bid voor hem. De Bibel zegt, dat je hem zich heen op een ander leid. En bid voor je en God wordt je heilen. Hij zegt niet, schijk een beeldje weg. So wanneer je social media gebruikt dat wijs en denkt aan. Dat kan je niet licht vieren. Die hebben vielleicht die Fehlung, ik heb een vrienden, maar in de werkelijkheid, want erop aankomt, die zijn zo alleen. Het nächste ding, dat krijgt een beetje met dit taub, maar dat is, op Engels schrijven dat is dit, get real with yourself. Wo wahrhaftig met die zelfs? Wo steht dat werkelijk met die zelfs? Weet je, dat is sehr schwer op te merken, met waar ons dat werkelijk gaat. Wanneer we haben voor de laatste 3 weken oder 3 Monate, die hebben we op Facebook gepostet, dat rent alles als plus ganz fijn in ons leven. Wo ons het schmackste laat, het zindigste laat, en wo de aard het alste schat, en wo we dat van niet pick up gekauft. Dat zit plus zo, oh, das mensen die leven dat schoof mal, werkelijk is het zo. En dan forsch we gaan, en aber werkelijk weißt du, dat du hast een ding, wo du die niet meer weißt. Wo je in die groep vriend hebt, dat helpt die terug. Hey, weet je wat? Ik ga daar buiten dat beeld, dat imagen, dat ik zie ons een beetje een man wat alle top heeft, en een vrouw wat er weit woont huis hier aan moet. Zo nu meedelen met wo ik werkelijk trouble met had, dat valt een beetje zwaar, nee? En hij denkt dat krijgt het geen ook. Al die vrienden krijgt zo. Dan doen op Facebook ook plus de schmackste en de beste en de fijnste beelden op en de selfies wat ze hebben. Plus graag. Ik weet maar niet hoe mensen dit doen. Bijna dag heb ik me dat uitvoeren. En zo ze doen plus die beelden op. En zo die valt ook zo. Maar ja, die heeft alles top zo. Zo kan ik dat niet meer allemaal uitfiguren hoe dat schoof. Zo je hebt deze onzichtbare wand van perfection door hand gebied. En toen werkt ik dat durch. Is het niet zo? Vielmaal is het leukste stad. Zo weet je, wanneer we dan zaten als vriend op en vertalen, manchmal hebben we bloß een beetje in de boeven vertalen. En man eenmaal einer die merkt open en zegt, weet je wat? Ik doe daar wat durch. Dat is tof. En ik weet me dat niet meer.
Ich weet wirklich nicht, wat ik nu nächstes soll. Ich habe alles geprobeerd wat ik kon. So, wat habe ich verrot? Vielmal go like, what? Wirklich? Sind jij zo derg? Dat krijg wat ik derg go. En ik dacht weer de einzige wat in trouble had instead. Nou, du bist gleich der Einzige. Unbedingt nicht der einzige Mensch, der in trouble hat. Das sind ein Teil Menschen. So, wenn Menschen mal aufmerken und wirklich sagen, wenn das wirklich ja, Leute Selfies in Facebook mal von Stütze zu sehen, dann man einmal have connected auf einem tiefen Level. Und das fühlt sich fein, because das wird wie gemerkt sind. Ein von unseren Wirten sagt hier in Lebenswasser, wir sind gemerkt für Gemeinschaft. Gott gibt uns fremd, mit wem wir taub wohnen. Es sind wichtige Dinge, dass wir Freunde haben, wo wir können wahrhaftig sein mit uns selbst. Get real with yourself. Wir haben, zoals Pastor Jacob al zei, al vannacht kleine Gruppen gehad. En wir sind sehr mutig, dass wir die Frasch, dat we opmerken, en Frasch anfangen mit kleinen Gruppen. Dit is een goede weg, waar je kan aan Gemeinschaft aankomen, wat je helpt volop leven, zoals je zegt dat we zullen. Zoals hij wil gaan dat we zullen. Zo, we willen dat van daar opmerken. We hebben dat systeem een klein beetje geändert. We nemen dat nu een open systeem. Samen van de groepen wat de eier weer, die willen wieder gaan met de groep top, wat ze eier top weer. En zo, dat is niet op te nieuwe mensen bieden, maar veel groepen zijn door, wat de leider heeft zich gewählt, tijdens sterk te gaan. En dat is op. Voor dat andere mensen wie immer hier wel kan op zijn en part zijn van deze groep. En ten bijvoorbeeld, hoe van de timers, een is financiële wijsheid. Ze worden daar gewoon een beetje checken wat is wijs met die geld te doen. Wat kost wijs met dat omgaan. Dat is een van de timers, andere is verhältnis tussen ouderen en jugendlichen. Wat kunnen we met onze jugendkinderen en ouderen verantwoordelijk worden? Dat kan manchmal een ding zijn wat een beetje rug schiet, niet zo? De nächste is temperamenten. Wat voor temperament hast du? Wer bist du? En waarom denkst du dingen zoals du denkst? Uitvinden wat we onszelf beter kunnen leren. Dat is nog een van de thema's waar we daar gaan. En zo zijn er nog meer. Zo we willen van jou je leenheid geven dat die kunnen part worden van zijn stadgroep wanneer je dat interesseert. Op Jan 1, de klasstube nummer 1, dus is dat zo waar zo'n mensen zijn wat we deze thema's doorgelegd hebben. In de eerste service had wel meer wat er val geworden weer. So, nu zijn er nog zomaar even gebleven, wie kan je het merken en part van worden. Wanneer je dat interesseert, goed doen aan. En die vrouwen gaan, daar worden je helpen met de vrouwen beantwoorden. Dat is een goede weg om een aanvang te krijgen, om in een gemeenschap te komen wat er gezond is, wat zich om zich taub staat en beter wordt. Ditmaal raam is het voor 2 maanden. We vangen het eerste werk in oktober aan en we gaan naar het laatste werk in november. En dan waar we een break hebben, december, waar we niet kleine groepen hebben. In januari vangen we fresh aan en dan van daar weer wordt het allemaal 3 maanden aan zijn en 1 maand af. Zo 3 maanden aan de kleine groep. Wanneer die sterk is, is de leider ganz los. Hij braucht niet meer aan de groep leiden. De groep braucht niet meer aan het hoofd komen, wanneer ze niet willen. Ze kunnen, wanneer ze willen, maar ze durven niet. Dat is niet een vaste, tooned systeem. Dat is zeer open. Vele daar zijn zeer nodig met leiders. En veelmaal, wanneer we zeggen, best een kleine groep leiden, dan trekt man zich, oh, ik zie niet een leider. Weet je wat? Dat handelt zich niet om dat jullie waar stonden en predigen naar deze mensen. Dat handelt zich om een dag zetten en something in je gemeenschap gaan. Taub je moet merken met wat God heeft in je leven gedaan. Vielleicht heeft God grote dingen in je leven gedaan wat andere mensen kunnen zeggen van je niet, wanneer dat wisten. Aber je komt taub in je beden. En je staat je in je bed. Dat is een groep wat een gebedsgroep is. Ze willen taub komen beden. Aber je komt taub en je willen God taub aanbeden. Er zijn sommige groepen waar dat interesseert, ze willen God taub aanbeden. Die gitaar nemen en de living room zat, zingen voor leider, spreken om zijn motto. Dat is een goede ding. Aber je wil bloos taub komen, je moet merken met een geestelijk, christelijk leven sterk te blijven. Dat is een open systeem. So je kan niet wählen wat je wil. Ik wil je moet merken, wanneer je interesse hebt in een groep te leiden, schrijf je erop. Dus niet alleen het om erop te schrijven, anders fehlt dat nodig om mij leren. Zo hier is niet alleen het, wat je al lang nu geleerd hebt, wanneer ik moet kunnen dit meedelen met andere mensen, dat word ik gelijk. Zo hier is het niet alleen het. Neem dat voor. Alright? Waarom doen we dit? Wegen we zijn gemaakt voor gemeenschap.
Gott gibt uns Frieden, mit wem wir taub wissen. Ich glaube das wirklich ganz fest. Zum Schluss haben wir hier ein Video zu sehen, wo wir den Bild anmerken. Das Video handelt sich in Polefs in Baffles in Afrika. Und das hat sehr schmackweise, wo das schafft, wenn wir uns allein holen und wo groß der Beneficio ist, wenn wir uns taub stehen. Einmal checken, was das ist. Jetzt sind die Läufs dann angeschlagen. Was schaffen? Das nicht? 2 minutes? Dat is een beetje lang, niet? Klein stukje leren vielleicht aan te doen. Maar ja. Zijn helemaal? Okay, bis jetzt aber nicht scharf, disculpe, haben wir mit Problemas Technikas. Aber ich will die Geschichte mit vertellen, dass von ein paar Baffles, die dann sich allein abholen, sie rennen weg von ihrer Herd. Du hast es da an, okay? Kommt da an, das ist eine Familie, morgen früh mit der kleinen Taub. Sie haben nicht eine kleine Gruppe, wo sie hier ist, so sie gehen mit so allein auf, mit gefährlich. En er zijn lijfs waar het er nog goed ligt laat in steek, de fruitstuk te gaan. Zo die hebben zich door rijdt gemerkt dat nu waar we das Hunger mal gesteld haben. Dat is plus einfach wat lijfs doen, dat is de fruitstuk maar te verdienen. Ik zie een vrouw dat ik niet in lijf zie. En dan zegt hij dat, icholes. Dat is niet een goede dag voor den baffel, zo hij aanvoert, de lijf den hier aan, oh, dat is te groot. De nächste is ook te groot. En den Jugendlichen hat intrekt, dat hij checkt u bloos. Oh man, die hadden zo'n een beetje daar bij de groep blijven, niet zo? Nu zijn ze een beetje in trouble, aber niet sorry daarover. Dat is wat dat ganz fijn uitmerken, wegen, wo de lijf zich niet hadden vooruitgemerkt, dat is dat de baffels alle zu een kleine groep gehören daar. Check mal, dat is dat zo. Komen ze alle een beetje met checken, wat gaat hier aan. Zo ze stonden eigenlijk af en checken, nou, weet je wat? Dat loopt ons niet gevallen, dat is de laatste hand om mij gedaan. En dat kunnen we het vijfmaal. Da waren we vrijstaan. Dus ze komen mal ganz dichtbij en de leefde einer der handel weg. En de tweede, der wordt krijg nu ook nog. Ah, dat wordt niet zo. Verandu, voet hier. Vámonos. Doe. Zij wat die voetjams. Nog wieder. Komen ze terug. En oh, daar wordt ze moeten om terugmaken voor Maurice Marines. Ik hoop dat de dekker was hier. Dat zit dat. Ja, ik weet niet of de stad lijft terug te merken, maar nu wordt we bald leren. Randy, zij die voetjams. Nog wieder. Daar. En dan komen ze mal ganz dichtbij en door de stad komt het kalf ganz fijn los. Kijk u. Dat wat er passiert, wenn mensen zich taub staan. De Feind macht verloren. Wenn wir uns einig sind und Einigkeit taub schaffen, dann sind wir bloß viel stärker. Wenn Baffles existiert, kann taub stehen, glaubt ihr nicht, dass wir als Christen uns Nachteile taub stehen? Ich glaube, wir sollen. Und ich glaube auch, wir tun. Weil für mich ist das ein Bild von Lebenswasser. Sehr klar. Wenn so dann kommt ein Perkat mag ans Raum, und proeft ons te verdorven en hinein te brengen. Alles wat we doen is, we rutschen een klein beetje dichter op, zoals de baffels te duiden. En we zijn ons nog eenmaal nacht alle einig. En we verten nog zeer veel dollar als we ouders eier hebben. En we gaan ver weg. Wenn die Bibel sagt, wenn Gott für uns ist, wer kann gegen uns sein?
Wir haben Gott an unserer Seite und das ist nicht, was uns verträgt schieben. Vielleicht bist du hier von der und du sagst, weißt du was, mir ist es gut liegt, in der Familie hier ist es dort, aber ich fühle mich allein, ich fühle mich ladig. Vielleicht sagst du, ich kann Jesus nicht mehr. Wie will die von der Gelegenheit geben, das Jesus kennen zu lernen und dann Gott seine Familie angenommen zu werden, dass du auch eine Gesellschaft hast, wo du kannst leben mit Top-Down und alles uitleben, was Gott für dich hat. Dankeschön. Wel we tijd neemt om gebed, wel we onze uw toe met een beetje in de stelle tijd hebben voor God, wel we beden. En de hele Jezus die heeft gereed, vielleicht bist du hier, du sagst, ik voel me krijg nu alleen, ik voel krijg nu, dus de attack is geen mij kom. Wel ons bis topstunden door verbeden. En wel ook verbeden voor die wat hier zijn, wat we de gleiche Jezus aan te nemen. Vielleicht is somebody hier, vielleicht hast du online, wat ons van weit aufkijkt, bet bis met ons top, wie wel de gelegenheid merken. Dat is de wichtigste Entscheidung te merken, wat du kannst merken, dat is Jezus aanloopt in die leven. So ik wil beten, Eva Lüdes, dan bet plus met mij met, en wel bis jeder einem gelegenheid geven, dat ze kunnen Jezus aannemen, want ze nog niet hebben. So bet met mij met. Vader im Himmel, ik dank die, dat du mij goed bent. Ik anerken dat het mij aan die veelt. Ik lood die aan in mijn leven. Ik vraag dat u was mijn zonde te goed houdt. Kom in mijn leven. Zie de leraar in mijn leven. Ik wil gemeenschap hebben met die. En ik wil gemeenschap hebben met anderen. We bid net in Jesu naam. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Hey, wenn du hier bist und du hast das Gebet, wie würde gleichen, dass du wirst wieder wissen, dass du wirst wissen, wer du bist in Christus. Wir haben verschiedene Dinge, was wir anbieten. Erstens ist, wie würde die Theologen sein, die ab, dass du die kannst taufen lassen. Erstens kommt Glauben und dann kommt Taufen und dann kommt Wissen. Wir haben verschiedene Klassen, was du kannst nehmen, wo du kannst wiederkommen und wissen, wer du bist in Christus. Die Vision-Klasse und so andere Dinge. Und weil bis mit die gehen, dass du wissen das. Wir wollen die Ushers fragen, dass sie nach vorne kommen und dann kann jeder einer geben. Und das ist freiwillig, wenn ihr geben dann. Ich wünsche dir Gottes Segen, dass ihr geben dann von dir. Das nächste, wo wir ein Announcement haben, eine Bekanntmachung haben, das ist für die Jugend. Check nur das Screen, Jugend. Openbaring. Deutlich merken, was vor dem verstärken wird. Gott roept ons tot de openbaring van zijn vrede, licht en een leven gratis wat we ons jemels aan kunnen verstellen. Die Herr, geheert de Königseer in Gewalt, de Herrlichkeit, die sich in de höchste Pracht, wilt alles, wat im Himmel en op de Erde is, dat is dient. Die Herr, geheert het Königreich, wilt du was höher hoven als höchste über alles. Wirkliche Anbetung breitet die Wenger um unser Harten durch, dass wir die Jengwort von Gott seine Offenbarung können erfüllen. Wann wir während sein, die der aufzumerken. Nog een ding meer, oktober den saß, dann weil wir Torf hast hier in der Kirche. Und so, wenn du hast Jesus angenommen, du hast die noch nicht getroffen, ab dem Glauben, dann würde ich die Theologen, schreib die Namen ab, wie will mit dir reden, wie will sein, wer du bist, und wie will die taufen. So, oktober den saß, da wird ein bisschen interessanter Summary sein, da sind mehrere, was ich abgesigned, wie war das in den Bed Services down.
Sam war den ersten Service getroffen und der andere war den zweiten Service. Und so, tikkel verder war ich für den Tag. Auch Oktober den Saster erst ans 12-jährigen Jahrestag für Lebenswasser. Was interessant ist, bis wenn wir ein bisschen zurückkicken, von wo wir kommen und wo wir hingehen. Und so, merkt nur Plans, dass ich Oktober den Saster hier sein. Lebenswasser haben eine Kummer hier und das sieht, wenn er wer ist, was wird gleich eine Lösch eten mitnehmen, je kann dort down, geht nur der Service dahin, kann dort abpacken. Das andere denke ich, Pastor Benny redet all von, aber wenn jeweils Platz sind von einer kleinen Gruppe, dann geht nur dieser Service futzt und die Klasse Nummer 1 nehmen. Und da sind die Dasche mit Menschen, die da rum sind, und die Bauers, die keine Uitfall, um seine eine kleine Gruppe jeweils bei sind. So gut dann redet mit den Menschen, fängt ut, was das schafft, kann ihnen Frauen beantworten, da sind some Snacks dabei, gut daheim, was interessant sind, dass ihr das ein bisschen kennenlernt. Gut, Frau, dass ihr alle abstehen, Lebenswasser, Gebet-Team, die wird hier noch fertig kommen. Lebenswasser hat eine Teams, die bereit sind, für ihn zu beten. Hier, und das sind ein Couple, hier sind ein paar Lied. Und sie sind hier, für ihn beten. Was immer je durchgehen in ihr Leben, vielleicht habe ich durch eine schwere Zeit durchgehen, vielleicht eine gute Zeit, was passiert in ihr Leben, was immer das ist. Und je würde sagen, mir fehlt Gebet. Ich will halt gesagt, über mich und meine Familie beten. Sie sind hier rein, für ihn beten. So, wenn jemand das fehlt, kommt trägt, sieht nicht bleibt, und wir wollen bis eine Hilfe sein. Vor dem Himmel Dankeschön, dass wir hier könnten dienen mit sein von dir. Ich spreche und sehen, über jeder einer, was hier ist, und bloß ein guter Tag, in Jesu Namen. Amen. Abwahrer sein.